Elke dag reizen via Schiphol zo'n 150.000 passagiers. En al deze passagiers hebben bagage bij zich. Op jaarbasis gaat het om zo'n 50 miljoen stuks. In de toekomst zal dit aantal naar verwachting zelfs groeien naar 70 miljoen. Om al deze koffers te kunnen verwerken, is Schiphol op dit moment bezig haar bagagecapaciteit uit te breiden. Ontwikkeling betekent ook afscheid nemen. Afscheid van oude systemen die jarenlang goed hebben gefunctioneerd, maar nu zijn verouderd en dus worden vervangen. Zoals de zogeheten pre-sorter, in 1988 nog het neusje van de zalm op bagagegebied. Twee medewerkers van Schiphol blikken terug op die bijzondere tijd. Ja, zo zag het. Oh, moet je dit zien, joh. Yeah. Die man die labels sorteerde, die eerste die in beeld was, die kan ik nog helemaal uittekenen. Ja. Elke dag was hij daar. En dat is het hele vluchtschema in zijn hoofd. Ja. Ongelooflijk. Met het groeien van met name transferpassagiers in de jaren 80 nam ook het aantal koffers toe. Het werd een onmogelijke opgave om het proces nog langer grotendeels met de hand te doen. En structurele aanpassingen waren dan ook noodzakelijk. Het belangrijkste van het systeem was het herkennen van de streepjescode. Als je nu kijkt met een barcode, zelfs al met de applicatie die je hebt op je telefoon of camera, dan richt je iets en dan download je een app en dan klaar. Vroeger was het echt ondenkbaar. En samen met KLM hebben we als eerste ter wereld de streepjescode voor bagage ontwikkeld. Met behulp van deze streepjes of barcode werd de bagage automatisch via de pre-sorter gesorteerd en de juiste kant op gestuurd. Dit was echt het hart van de pre-sorter. Ja, dit was het hart, ja. Pre-sorter is dood, leven. Einde van de tijd, ja, precies. Terug naar het heden. Naast Bagagehal Zuid is een essentieel onderdeel van het nieuwe bagagesysteem de zogeheten backbone. De backbone kun je zien als één grote transportband die alle bagagekelders met elkaar verbindt. Op deze manier benut Schiphol haar capaciteit optimaal. De backbone is koppelen van alle bagageafhandelgebieden op Schiphol met elkaar met een hoge snelheidslijn. Ja, en dit is dan het laatste stapje om die backbone ook te kunnen bouwen. Moeten de pre-sorters weg? 25 jaar geleden waren we toentertijd het meest innovatieve systeem ter wereld. Als je nu kijkt, hebben we weer het meest innovatieve systeem ter wereld. Afhandeling van bagage met robots. En zorgen we ervoor dat we in de toekomst voldoende transfercapaciteit hebben om het de passagieren nog beter tot zin te maken. De bouw is nu in volle gang. Naar verwachting zal de backbone eind 2012 klaar zijn.